ik de baas. Kom, van die heit. When you try your best, but you don't succeed. Wij zijn gewoon mensen die toevallig in de game maken voor. When you get what you want, but not what you need. Waarom moest je mij dit vertellen? When you feel so tired, but you can't Sag je te vroeg naar de ein. Sag je te vroeg naar de ein. Sag je te vroeg naar de ein. Net mij een klap, maar mij zelf schreeuwen. It's will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you.